Nós temos que começar com nós parte de serviço de canto. Nós também canta cantica 34. Nos canto de alegria. Alzano alegre canto, laga nostur gradisi, sacatur pensada tristu, laga nostur uniaki. Gradicie en su gracia, nos por uni otro vez, y di que nos tur hacia e camina pa Jesús. Canta vos, Canta vos, canta vos, canta vos, canta vos, cantica de alegría. Canta vos, canta vos, canta vos, canta no subilo. Van contento con alegría y nos gozo exhibir. Panos gritanos, Hosana, mustra turnos devoción. Cántanos, Señor, su gracia, transformándonos sin ti. Conta sempre dulce historia, con su tema redención. O próximo couplet me que tende é congregação canta. Cantica de alegria. Canta no subilo. Gracia na botata tierno. Amén. Pa su bendición de Yahweh, cutur corazón unido, mustra turnan gratitud. Gracia nabo, oh mi Señor, grande salvación, laga vos Espíritu Santo, hálanos más cerca a vos. canta vos, Canta vos, canta vos, canta vos, canta vos, cantica de alegría. Canta vos, canta vos, Canta vos, canta no subilo. Amém. nós se canta com cantica 506. Me quero pedir congresso por não por elanta para. Passina conosco por glorificar Senhor. 516. Se em verdade sempre Jesus está guiado, canta e glorifica. Amém.
Kiko mas me por pedir se sempre eta guiame. Sempre susta guiame, Kiko mas me por pedir, con mi por duna su cuido, nunca le abandona mí. Paz celeste y consuelo, nos hallador de fe. Y mi saco que passa-me, Jesus taubra turcos bom. E mi saco que passa-me, Jesus taubra turcos bom. Sempre Jesus tá guia-me, alegra-me, passonam. Su gracia está donami, alimenta mi cupan, mas que mi paso por falla y mi alma por tin sed, foi gero camita mira, gran fuente de gozo. Foi gero camita mira, gran fuente de gozo. Sempre susta guiami, oh que grande tá su amor. Paz perfecto el apriminti, den casche redentor. Ora mi lanta foi morto pa vida inmortal. Lo mi canta den edad nang Jesus ta guia mi fiel. Lo mi canta den edad nang Jesus ta guia mi fiel. A ver, me inta, nos lo ve así, algo otro que nos hace así normal. Tiene una persona ave, que abini iglesia con tica arriba en corazón, anto que equipa nos cantepe ave. Tiene una persona que abini ave, con cantica arriba su corazón, 99. Nos estaban canta cantica 99. Amén. Dios siempre te cuida para nosotros, hermana. Y a cantiga aquí te avisa, Dios lo cuida para nos. Una promesa que Él hace a nos. Amén. Nos pianistas no atreinen, dus nos no te vamos a que por toque le hopi bom, toch? Começar não. Do a checar. Yeah? Sale. A capela? Ok. Amén. No desmaya, Kiko, por Pasa, Dios lo cuida pa vos. Baudi su ala de amor que da, Dios lo cuida pa vos. Dios lo cuida pa vos. Tu día vai, tu hora vai, Él lo cuida pa vos. Dios lo cuida pa vos. En turbo lucha y encuentro,
Dios lo cuida pa bo. Ora peligro bo por allá. Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. Él lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Dentur mester Él lo provee. Dios lo cuida pa bo. Nada bo pidielo no nenga. Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. Él lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. No importa que bo prueba ta. Di kong Dios lo cuida pa bo. Inclina arriba je tur cansa. Di kong Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. Él lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Amén, amén, amén. Gloria a Dios. Ahora que nos en pasa de nos parte de doxología y nos lo van canta cantica num 671, según que nos está reza. Según que nos está reza. Esta den boek bio 671, den boek novo en nota. Pero nos podemos escrever bem, maar. Nós vamos começar? Nos taresa, quita-nos coração nang leu, for depression di mundo durant, na trono na bota. Mare nos vida porta cambiar. Mare nos alma porta fresca. Ahora aquí la gaturenan. Único no según nos taresa. Nós seguimos com a cantica 262. Tem dulce espírito. Onze pianist is niet zo snel. Dames en heren, hartelijk welkom bij onze eredienst. Welkom, welkom. Boem Bini.
En op dit moment willen wij in gebed gaan. Ik vraag broeder Steven om naar voren te komen en dan gaat hij met ons bidden. Ja. Laten we ons reizen. Laten we bidden. Nos agradecido, Tata. O Heilige Vader, wil u bedanken, Vader, Que nos porta junto aqui na awe de mocas de oração. zodat we hier samen kunnen zijn in uw gebedshuis. Deseo, Tata, no momento na que preparamos coração, O Vader, bereid ons hart op dit moment. assim, Senhor, que tudo qual que tu me lugar nos por receber divo, Zodat al hetgeen wat vandaag gebeurd werd van u kunnen ontvangen. e tudo qual que nos escuta, En al hetgeen wat wij horen, que nos vou poner em prática. zodat we dat ook in de praktijk kunnen brengen. Dank je, Tata. Dank u, Vader. Nos agradecido We danken u em nome de Jesus. in naam van Jezus. Amém. Amen. Goed, neemt u plaats alstublieft, neemt u plaats. Hartelijk welkom. Ik vraag u om de persoon die naast je is, om even uw handen uit te strekken en te zeggen, hartelijk welkom. Dat u naast de persoon die naast je is, dat u haar of hem welkom heet. Nog één ding. Dat u zegt ook tegen de persoon die naast je zit, God houdt ontzettend veel van u. Amen, amen. Goed, hartelijk welkom, brothers en sisters. We zijn zo blij dat jullie zijn allemaal hier gekomen om de dienst met ons mee te maken. Zoals u weet, we hebben een speciale revival, een opwekking. En broeder Steven zal vandaag met ons voor ons spreken. Een paar weken geleden is Stefan gedoopt bij Bonatisha. We hadden een campagne bij Bonatisha en Stefan is gedoopt, maar niet voor Bonatisha, maar hij is gedoopt als lid van Refugio Alivio Delft. Omdat Refugio valt nog steeds onder Alivio. Ja? Zo, ik wil Stefan vragen om naar voren te komen. En wij willen hem op een bijzondere manier welkom heten. Amen. Amen. Stefan, als predikant van de gemeenschap wil ik je hartelijk welkom heten. Ja? God zeker toegewenst. En we hopen dat u je thuis zal voelen. En je gaat ook heel veel dingen voor ons hier doen. Hè? Je gaat niet alleen maar zitten. Daarvoor ben je niet gekomen. Je bent gekomen om ons te helpen hier. Ja? Hartelijk welkom. Ja? Ik laat de churchplanter Steven ook jou ook welkom heten. En dan kom ik straks met cadeau. Ja. Welkom. Jullie weten vroeg je. En Sandra, waar is Sandra? En Sandra, ook een van de churchplanters, zal ik ook vragen om jou welkom te heten. En alle andere leiders van Refugio wil ik vragen om naar voren te komen om broeder Stefan ook welkom te heten. Alle andere leiders. Ik hoef je niet aan te kondigen. Jullie weten wie de leiders zijn allemaal. Kom even naar voren en Stefan, Sandra, als u geeft de baby aan iemand anders. En ik mis Isaira en Maritza. Waar is zuster Maritza? Voor Stefan, zoals u weet, altijd als u gedoopt bent in de kerk, dan krijg je altijd cadeautjes. Wij willen dat u herinneringen hebben aan je doop. Ja, zo mogen de Heer je rijkelijk zegenen. Ja. Welkom, je komt ons team versterken, je bent deel geworden van ons allemaal. Welkom. Dit zijn twee heel mooie boeken die ik samen met Stefan zelf heb uitgekozen, want ik heb je gewoon zomaar gevraagd, wat hou je van? Dus dit zijn twee heel mooie boeken die je heel profijt van zult hebben.
God zegen je en hartstikke welkom bij ons in de gemeente. Dankjewel, Stefan. Op dit moment willen wij overgaan tot de collecte. Je weet dat tijdens een dienst krijg je momenten om iets te geven, om de kerk te ondersteunen. Ja? Je mag veel geven. Grof. Je mag weinig geven. Je geeft uit je hart. Daar gaat het om, toch? Uit uw hart geven. En de vraag is, wat geeft u? Wat geeft u uit uw hart? Zo, terwijl we de collecte gaan ophalen, ik roep de diaken naar voren te komen. En terwijl we de collecte gaan ophalen, dan gaan we zingen. En onze praise team gaat ons leiden in de gebed samen met de pianist. Ja? Terwijl wij de collecte gaan ophalen. Sharaska? Kaniko Frenda. Mas bendicionar. Damas bendiciona paduna curisibi recebo ofrenda di amor pa sombra gran fieldad avinta guardo demostrar Dordibo diezmo, bofrena, duna turco amor, nabo Señor. Damas bendiciona paduna, curisibi. Recebo ofrenda di amor, pa sombra gran fieldad, avinta guardo demostrar, tordibo diezmo, ofrenda, duna turco amor, nabo Señor. Amen. Zullen we eerbiedig zijn? Mag ik u vragen om op te staan? Zullen we samen bidden? Zullen we bidden. Vader in de hemel, wij zeggen u dank voor dit moment om samen bijeen te komen. En zo dankbaar dat de collecte is opgehaald en wij willen u vragen om de collecte te zegenen, dat het gebruikt zal worden om uw werk hier bij de Fukyo te ondersteunen. Leg uw handen op ons allen en wij vragen u om ons verder te begeleiden tijdens deze eredienst. Mogen wij uw aanwezigheid voelen, mogen wij, o Vader, aangeraakt worden door u en geleid worden door u. Dit is ons gebed met dankzegging in Jezus' naam. Amen. Neemt u plaats alsjeblieft. Op dit moment zullen we verder gaan met de schriftlezing. En dan wil ik zuster Violinde vragen om voor ons voor te lezen. We lezen het in Papimens en ook tegelijkertijd in Nederlands. Zo, ik laat zuster Violinde dat in Papimens lezen en dan lees ik hem in Nederlands. Zo, dan allebei gaan we lezen. Nederlands? Oh. Oké, wie wil hem... Broeder Steven gaat hem voor ons voorlezen in Papimens. Ik kan geen Papimens lezen. Daar word je niet goed van, daar snap je helemaal niks van. Ik heb al een mic. Ik heb Michael. Ah, je hebt af. Ja. Schriftlezing komt uit Johannes 11, vers 25 en 26. Ik zal het lezen. Ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft zal leven, ook al is hij gestorven. En een ieder die leeft en in mij gelooft, zal in eeuwigheid niet sterven.
Gelooft gij dat? Jesus dice, a mí de resurrección y vida, es un que quiere de mí, lo viva más que muri, y tú es nanco viva y te quiere de mí, lo no muri nunca. Vos te quieres aquí. Amen. Amen. En voordat broeder Steven gaat preken vandaag, zal ik een speciaal lied weer voor u zingen. Amen. If God can take a worn out life like mine and make it whole, if He can change the water into wine, if He can raise the dead, calm the sea, give sight to the blind. It's such an easy thing to take a darkened life and make it shine. Jesus can do it all for you. Oh, He can do it all for you. He knows everything you need. He knows just what to do. You should have seen the way I was before I met Him too. And if He did it all for me, I know that He can do it all, for life was just a game for me to play all alone. A puzzle with 1,000 pieces gone, and every time I thought my picture fit, I found out I was wrong. My life was incomplete because Jesus had the pieces all alone. Jesus can do it all for you. Oh, He can do it all for you. He knows everything you need. He knows just what to do. You should have seen the way I was before I met Him too. And if He did it all for me, I know that He can do it all for you. Amen. Amen. Wil broeder Steven, Christina en u voorstellen. Broeder Steven is een dynamische spreker. En ik hoop door de genade dat de Heer dat u zal gehoord geven aan het woord, als hij het woord van God verkondigen aan ons vandaag. Ik vraag de Heer om hem te salven, zijn lippen te gebruiken en hem als machtige instrument in zijn handen te gebruiken vandaag. En naast hem staan een goede vertaler, Sister Violinda, Meriana. Ik vraag God ook om haar lippen ook te salven, dat zij de juiste woorden mag kiezen om naast broeder Steven te staan en te vertalen. God zegen toegewenst. Amen. Amen. Ok, feliz sábado. Een gezegende Sabbat. Está contento de nos porte junto un día más. We zijn heel erg blij dat we nog een keer samen hier aanwezig kunnen zijn. De casa de Dios. In het huis van de Heer. Hermanos, escuchan bom? Horen jullie mij goed? Te para trás bom também? Ook helemaal achterin? Ok, para mim só se me de subir um tique. Dan weet ik of ik het wat omhoog moet doen, ja of nee. Verzette woorden bom. Als het goed is, is het goed. Ok. Qual é o título de nosso tema hoje? Wat is de titel van onze thema van vandaag? Já me entende? Isso me Laat quer, me het horen. isso me quer baturendo de participar. Ik wil dat iedereen meedoet. Como lo reaccionamos? De verdade, Hoe zal je dan ok. reageren? Nós temos Bijbel aan conosco. Dus als de hemel je overlijdingsakte verklaart, hoe zal je dan reageren? Ok, essa aqui é de realidade crudo. Dit is dus de gruwelijke waarheid. Ok, nós temos Bijbel aan conosco. We hebben onze Bijbel bij ons. Ok, agora vamos sempre ouvir a igreja, Bijbel me está abrir.
Bedenk goed, altijd wanneer je naar de kerk komt, moet je dus je Bijbel bij je hebben en het moet open zijn. Pas sombra batin ku keur ku tulo que pregador de visa. Want je moet alles wat de predikant vertelt, moet je kunnen controleren. Que de paraski bi. Of het staat geschreven. O si bonoti mo Bijbel bonsa. Als je dus je Bijbel niet bij je hebt, dan weet je dat niet. Mi po bisun ko gunda quadra wat visa mendam we. Ik kan iets zeggen dat niet klopt en dan zeg je ook nog eens amen. Dat is de bedoeling. En dat is dus niet de bedoeling. Oké, we zijn Romanang normalmente. Dus nee, broeders en zusters, normaal gesproken, No sabe que o sonho tá algo hop importante. dan weten we dat onze slaap iets heel erg belangrijk is. Quando nós gosta dormir. Hoeveel van ons houden van onze slaap? Mas agora we tá mal cansado assim que sonho não tá baduchi, Als je zo moe bent, is een slaap echt heel heerlijk. Depois trabalho, Na een harde dag van werken, depois escola, na je school, duche para dormir rato. heerlijk om even een dutje te doen. Então we sabe Deus tá maravilhoso. En God is wonderbaarlijk, We só orgo nós dormir. want wanneer wij dus slapen, Deus nos curva daarbij de relax mode. dan gaat ons lichaam in een ruststand. Então nos curva de maneira shutdown. En ons lichaam stopt er even mee. Nos spieren aan de relaxa. Onze spieren komen tot rust. Mente de relaxa. Onze verstand komt tot rust. Então assim we curva por regenerar. En op die manier kan jouw lichaam zich weer herstellen. Assim dat o sonho tá importante. Dus onze slaap is heel belangrijk. Se nós skip sonho, Als we onze nachtrust overslaan, dan chega dia que gewoon weg, we não pode temas. komt er een moment dat je het niet meer vol kan houden. E obrigatoriamente we curva de shutdown. En dan gedwongen valt je lichaam neer. Agora de única shutdown te kost. Waar hij er dan mee stopt, is dan de vraag. Se shutdown riba kamer te bom. Kijk, want als dat nog gebeurt wanneer je op bed ligt, is het goed. Para de shutdown boy sturen ze de cruel. Maar als je in slaap valt terwijl je dus aan het rijden bent, is het een probleem. Que men die corre tu ma bo sossego. Dus neem voldoende rust. Agora, dus de contexto de sonho, Dus in het kader van onze slaap, sossego, de rust, nós também aqui que o Senhor de bisa nos awe. gaan we dus kijken naar wat de Heer tegen ons zegt. Vamos comigo em Juan Jesus Ga met me mee naar Johannes 11. e nós também leça algo importante. En we gaan iets belangrijks lezen. Ok. Oké. Dus mientras Jesus estava dando seu trabalho, Dus terwijl Jezus zijn werk deed, havia carta seguinte. kwam dus een brief bij hem. E a carta devia lo seguinte, hora que ela havia leído. En de brief zegt het volgende wanneer hij het dus heeft geopend. Nós temos Juan Jesus, Zijn we er bij Johannes 11, versículo 3. vers 3. Ok, que é carta devia? Wat zegt deze brief? Tudo mango que ele se? Is er een broeder of zus die het wil lezen? Kiko é carta colega se Jesus devia. Wat zegt de brief die bij Jezus is gekomen? Sim, nós tínhamos um Hebben ende we tempo het? Is atrás. iemand Dale die wil numa. lezen? Lees maar. Amanda disse, Senhor, ata é sunco bota estima tamali. Ok. Dus, a carta chega se que o Senhor é sunco bota estima, não olvida detalhes, é sunco é estima de malo. Dus de brief kwam bij de Heer aan en in de brief staat, degene waar je van houdt is ziek. Agora, wat imaginava, ora com ende, carta se nem chega nabo. Kan je je voorstellen wanneer zo'n brief bij je aankomt? Kiko lo wasi. Wat zou je dan doen? Quer sinta? Zou je blijven zitten? Tarda. Zou je blijven Kiko lo wachten? wasi. Wat zou je doen? Bula, wat de bula lanta, bij me zorgen, wat het sunco, wat estima, de malo. Je springt gelijk op van je moet er naartoe, want degene waar je van houdt is ziek. Dus, automatisch lopen curi bij. Dus automatisch rij je er naartoe. Pero algo estranho está toma lugar aqui não. Maar er gebeurt iets vreemds hier. We zien ons bij rato versículo 4 rato te 7. En daarom gaan we eventjes naar vers 4 tot en met 7. Het bisa maar ora Jesus atende aqui. Ela bisa e maleza aqui nota pa, Deze ziekte is Morto. niet voor de dood. mas para glória de Deus. Mas pa ajuda de Deus wordt glorificado door de je. Agora Jesus estava de estima Marta, não olvida, é estima Marta, isso romano e Lázaro, que mento 3. Bedenk goed, hij houdt van hen alle drie, van Martha, Maria en van Lazarus. Ele bisa, pero Lázaro estava de malo. Ele bisa, ela queda quanto dia mais? 2 dias extra, verdade? 2 dias mais, na el lugar que estava de tá. Hij bleef dus nog 2 extra dagen weg. Então, depois, ele bisa, seus discípulos, láganos bij Judea a trove. Ok? Depois, nós vamos vai versículo 1. En nu gaan we dus naar vers 11. Ele bisa, essa aqui, ela papia e a bisa,
Nan nos amigo Lázaro asikico pega sonho. Lo vida palavra Niet pega vergeten, sonho. ingeslapen. Oké. Maar amite bij lante voor die kiko? Voor die sonho. Maar ik ga hem dus uit de slaap wakker maken. Ante o discípulo disse, Senhor, se ela pega sonho, ele vira bom. Agora Jesus estava da papia disso, morto. Maar Jezus had het over zijn dood. Mas não quer que estava da papia de sossego de sonho. Ok? Então, se diz versículo 14, e ora e Jesus avisa na bom clá, Lázaro a morrer. Pa vosso motivo, me está contento com me não estava tayanang, pa vosso porquê, mas laga nos vai cerca de. Ok? Dus de Oké. outra palavra, Jesus a comparar morto com Kiko. Dus met andere woorden heeft Jezus dus de dood de slaap vergeleken met wat? Com sonho. Dus morto, sonho, of sonho, morto. Dus de Ok. dood slaap of slaap de dood. Ok, pero agora tem algo importante para nós para quieto aqui. Maar er is iets heel belangrijks waar we bij stil moeten staan. Lago nos que ora em versículo 17 para nos wak e condição de Lázaro. Laten we kijken naar vers 17 om te kijken wat de conditie was van Lazarus. Ok, que estava a sua condição? Wat Versículo was zijn 17. conditie? E dice, pues, ora Jesus a llega e la hanha com Lázaro estava em quanto dia, wo? Hoeveel 4 dagen had dias Lazarus hier? ding e tumba. Ok? 4 dagen in het graf. Que men 4 dias estava de condição de sonho, Dus 4 dagen was hij dus in die status van een slaap. of de outra palavra, de condição de morto. Met andere woorden, in de conditie van de dood. Ok, lago nos waka wo so, awo, nós também estudia ave meinta, ave merdia. Nou, we gaan op deze middag gaan we dus samen bestuderen. Pues nós também com contexto de Lázaro aqui. Want we gaan dus nu het verhaal, dus de status, conditie van E nós Lazarus também- nemen. E nós também saca verdade nam para nos tempo e para nos mês. En we gaan dus waarheden uithalen voor onze tijd en voor onszelf. Já você de campanha, mas touch ângulo de mensagem. Dus tijdens de campagne heb ik een heel klein punt benoemd over deze boodschap. Pero dia 7 de outubro, Deus deu um outro ângulo de mesmo mensagem. Maar op 7 oktober heeft God me weer een andere kijkwijze gegeven over dezelfde boodschap. De como ele diz aqui? Passou matine vou dizer, não, pero matinde acaba, me acaba aqui com o bem. Ik zeg alleen dit. Sommige mensen kunnen zeggen, nee, ik weet wat gaat komen. Ik weet het al. Matinde acaba de campanha. Ik heb het al gehoord tijdens de campagne. Pelagan bisa também kono. Maar laat me je alvast zeggen, het is niet hetzelfde. Que men stay tuned. Dus blijf opletten. Ok, lá me bisa aqui de antemano. Ik zal dit van tevoren zeggen. Ok, lá vamos com o versículo 34 até 37. Laten we vers 34 tot en met 37 nemen. Ele bisa, En het zegt. Unda boso aponie, nanga bise Senhor bing mira, Jesus a llora, e pensei Dio na tava de bisa mira com e tava de stime, mas algum di nanga bisa e homber aqui a abrir o de esnanco tava de ciego, no porasi tambe ku e homber aqui no amuri, en de outra palavra, Jesus pora sane. Maar met andere woorden kon Jezus hem niet genezen. Que mas eigenlijk Jesus não tem todo poder. Dus dan denken ze dat Jezus niet alle macht heeft. Mas não que me aqui se seu poder aí chega seu limite. Ze dachten, nee, nu is zijn kracht echt tot een limiet gekomen. E por ganha cura cego, Hij kon misschien een blinde genezen. e não dito que o dança de Belzebub ela se, En ze zeiden toen ook dat hij het met behulp van Beelzebul heeft gedaan. que mas aqui se nós tinha suas ding. Dus nu hebben we wel de Jezus erbij. So aqui seu poder acaba. Van hier is zijn kracht op. Ok, pero com não dúvida, Jesus também lante foi Kiko voor die sonho. Maar bedenk goed, van Jezus gaat hem wakker maken vanuit zijn slaap. Agora me dá gosto de coisa poner sonho. Ik hou ervan hoe hij het zegt, slaap. Mas o sonho vou saco de delante. Want als iemand slaapt, kan je die doorheen elkaar schudden en wakker maken. Wat morto or wat niet morto, já vou saco de esperança. Als je hoort over de dood, dan weet je al dat er geen hoop meer is. Pero sonho sim você aquele também lante fugir. Maar als iemand slaapt, weet je dat die persoon zal opstaan. Que men para Jesus Dus voor Jezus morto de diz sonho. is de dood alleen maar een slaap. É coisa nhanha Jesus. Dat is dus niks voor Jezus. Agora, banco meu em Revelação 3, versículo 1 tegen 3. Dus gaan we nu met me mee in Openbaring 3, vers 1 tot en met 3. Ok, vamos lá com Jesus a chama a igreja de Sardis.
Laten we gaan kijken hoe Jezus dus de kerk van Sardis noemde. Den que condição a igreja de Sardis estava data. In wat voor conditie was de gemeente van Sardis? E que nós passamos hoje? En wat we daaruit kunnen halen. Nós tinha Revelação 3, versículo 1 de 3. Hebben we het Openbaring 3 vers 1 tot en met 3. E da bisa. Escreve na igreja de Sardis. Es que tinha 7 espíritos na de Deus e 7 estrelas na da bisa. Me conhece bo obra nan, kubo ting en nombre de Kiko. En wat voor naam? Vivo, pero aqui que está en realidad. Wat is het eigenlijk in werkelijkheid? Morto, que mijn iglesia dood. tinha en nombre de vivo, pero Dus- eigenlijk is het morto. Dus deze kerk heeft de naam van een levende kerk, maar eigenlijk is die dood. En de otra palabra, iglesia aquí está en sueño. Dus met andere woorden is deze kerk dus in slaap. Pero si está en sueño, Maar als hij dus aan het slapen is, ¿quién tengo lanteve sueño? wie moet hem dan wakker maken? A Jesús que lanteve sueño. Maar Jezus wil dat hij wakker wordt, Pero eu tenho que reconhecer si que está en sueño. maar hij moet wel erkennen dat hij aan het slapen is. Que me en nombre de vivo eigenlijk niet klopt. Dus eigenlijk de naam van een levend zijn hebben, klopt eigenlijk niet. Jesus que mostrava vivo botata, morto botata. Jezus wil je eigenlijk laten zien dat je niet levend bent, maar dood bent. Da pensei, ora chega se Jesus nós temos que reconhecer nos condições. En daarom wanneer we bij Jezus komen, moeten we onze conditie erkennen. Que me mesmo cosco Jesus que lanta Lázaro voor die sonho. Dus net zoals Jezus Lazarus wil wakker maken uit zijn slaap, Assim Jesus que lanta igreja também voor die sonho. en zo wil Jezus ook de gemeente vanuit zijn slaap wakker maken. Oké, awo, bota cara aqui com Pablo visa de Romanos 3. Kan je nog herinneren wat Paulus zei in Romeinen 13? Dago nós kue quem que lê Romanos 3 Jesus. Wie wil het lezen? Romeinen 13 vers 11. Kiko Paulo, esse na bossa alto para tu rende tende. Lezen met luide stem, zodat iedereen het kan horen. Romanos 3 versículo Jesus. Romeinen 13 vers 11. Que da visa. Wat zegt het? Não zie? Sim, 3 Jesus. Ja, 13 11. Aha. Que men kiko Pablo de yami iglesia balande foi je? Dus wat roept Paulus de kerk om vanuit op te staan? For die Van de sonho. slaap. Que men iglesia den tempo de Pablo também tá na. Dus De de andere kerk pa- in de tijd van Paulus was ook in slaap. De outra palavra eta morto. Met andere woorden, hij is dus dood. Dus de meeste worden lanta for die sonho. Hij moet dus gewekt worden uit zijn slaap. Awo wa kiko de bisa nos de review en herald aqui na. Laten we gaan kijken wat wordt gezegd in Review en Herald. E de bisa reavamento de piedade verdadeiro Het zegt dus dat een opwekking van de werkelijke ziel entre nós tussen ons, está en maior e mais urgente de turnos necessidade nan. het opwekkingswerk is een van de belangrijkste werken die we hebben. Agora, e búsqueda de Isaac, Het zoeken ernaar lo meses aqui com nós de dois trabalho, nos promete trabalho. zou niet onze tweede werk moeten zijn, maar onze prioriteit. Que men reavivamento, Dus opwekking, juist, lançamento back, dus het opstaan, wake-up voor die sonho, het opstaan vanuit de slaap, lançamento voor die morto, het opstaan uit de dood, wakta nos maior necessidade. dat is onze belangrijkste taak. Que me inana nos tem começar romano. En dus daar moeten wij beginnen, broeders en zusters. Awo, minota bij kweture teksto ng aki, pero Ik zal niet al deze teksten no nemen, sabe maar, que o Bijbel de visa nos ora com gente muri e po plania, maar we zeggen toch, wat zegt de Bijbel ons? Wanneer iemand dood is, kan die persoon er plannen maken? e po glorificar Deus den graf. Kan hij de Heer verheerlijken in zijn graf? E posse nada, toch? Hij kan niks doen, toch? Bijbel visa nos morto no sa di nada. De Bijbel zegt ons dat de dood helemaal niks weet. Acaso é por alababo den Seol? Hij kan je dus niet Maar in oké. Seoul aanbidden. Que me ora que iglesia ta morto, Dus wanneer de kerk dood is, ora que iglesia ta no sonho, wanneer de kerk dus slaapt, e no por alaba Deus. kunnen ze dus God niet aanbidden. E no sa di nada. Hij weet dus van niks. Ah, costa passa rondoide e no sa, e no ta aware. Er gebeuren dus dingen om hem heen, hij weet het niet, hij is niet van bewust. De bique ta no sonho. Omdat hij dus aan het slapen is. Mire que um dia me ta wak, pouco dia me ta wak, riba Facebook. Een paar dagen geleden zat ik te kijken op Facebook. Na moço gaia pega sonho na luz verde, que me luz vira cora.
Dus ze lieten dus zien dus dat iemand dus tijdens het verkeer het licht werd rood. Juist, dus orge lusu bira korale kaiden sonho. Dus toen het licht rood werd, viel hij in slaap. Ene patrago misa pita. En de persoon achter hem begon dus op zijn toeter te drukken. Ame da ronca que tu vai. En die man is nog steeds aan het snurken. Outro auto da pita aí atrás. Andere auto's zijn ook aan het toeteren. Depois uma disse die ba foi de auto. En toen heeft één besloten om uit te stappen. Na bij bati ne glas. En ze gingen dus bij zijn glas kloppen. Ame da ronca que tu vai. En deze man bleef gewoon snurken. Você de contim be orwa na sonho asabo ouído ta caia fo. Want waarom? Want soms als je slaapt kan je er zelfs niks meer E horen. vooral orwa ta mal cansar. En zeker als je enorm moe bent. Depois na chama police. En dus daarom hebben ze de politie Die gebeld. policia ame muri. Dus ze dachten misschien is hij dood. Depois tanto coi ame lande we sonho. Na een hele gedoe is deze man wakker geworden. Que me babo compreender quão perigoso sonho tá tinhora. Zo zie je dus maar hoe belangrijk onze slaap is. Ideia contexto espiritual. En in het geestelijke context. Iglesia na sonho of morto. Dus dan heb je dus een kerk die slaapt of dood is. No po glorificar Dios. Kan de Heer niet verheerlijken. Tapece Jesus meester lanta iglesia voor die sonho. En daarom moet Jezus dus de gemeente wakker maken uit de slaap. De condição em Paula beno. In die conditie kan je hem niet aanbidden. Eu lago nos cué toch mas um texto. Laten we nog één tekst nemen. Eclesiastes 9:10. Eclesiastes. Prediker, ja, is correcto, 9:10. Prediker 19. Nós tinha, sungu tinha pocué. Voor degene die het heeft, kan het oplezen. Eclesiastes, capítulo 9, versículo 10. Dus Prediker hoofdstuk 9 vers 10. Ok. Tulo que bomanga ya paasi, assim é que curvo força, para sombra não tem nem atividade, nem planificação, nem sabedoria do Senhor. Caminho da bota vai. Maar mire, Zie je het? que men não tem nada de conang idem. Dus daar heb je niks van die dingen. Papa, we mira com vervelende condição aqui da. Dan zie je dus dat het een hele lastige conditie is. Dat je ons pretende que ding no sonho nos po planja. En soms denken we dat terwijl we dus slapen, dat we plannen kunnen maken. De no sonho nos po glorificar Dios. Terwijl we aan het slapen zijn, dat we Heer kunnen In verheerlijken. de Bijbel curva shutdown. Dat kan niet. Je lichaam heeft het We opgegeven. spieren in te funccionar. Je spieren functioneren op dat moment niet. Sa ora bo lanta pas bo ranta reka se tu bo konang. Het is pas wanneer je wakker bent, dan kan je weer rekken en strekken. Ah, e ora bo ta habim bij. Dan word je wakker, dan kom je bij. Dus es co Jesus que hace uso iglesia. En dat wil Jezus met zijn gemeente doen. Pa iglesia bim bij. Juan Jesus 39. Zodat de kerk wakker wordt. Ok, que te bisa Juan Jesus 39. Dus Johannes 11, 39. Jesus bisa algo importante. Jezus zei iets heel belangrijks. Pues promete que por la iglesia foi sonho. Want voordat hij de gemeente wakker kan maken uit slaap, Tem algo que a iglesia mesterasi. zijn er een aantal dingen die de kerk moet doen. Ok, Jesus 39. Quem pode 11, ser? 39. Wie kan het lezen? Viene que ser? Is er iemand die het wil lezen? Ja. Basta romano ele su amori abise, Senhor, ya emesteta role cava, role mano cava, passou e 24 dias morto. Ok. Oké. Agora, aqui não se mira condição da igreja. Dus nu zien we hier de conditie van de kerk. Eta role malo cava, você está morto. Het is al aan het stinken, want het is dood. Não tem esperança. Er is geen hoop. Pero Jesus te bisa wak, a mim tá ressurreição e vida. Maar Jezus zegt, ik ben de wederopstanding in het leven. Se você quer de mim, me supla vida back da igreja. Als je in mij gelooft, dan kan ik weer het leven inblazen in de kerk. Pero wat tem condição sim. Maar er is een conditie. Lo que me te vai aceitar, Wat ik ga doen, me te bisa você quita e pedra. ik zeg tegen jullie, haal die steen weg. E lo que tá impossível agora, En nu wat onmogelijk is, é sei a mim te vai. dat ga ik doen. Je simplesmente que vai assim? Dus simpelweg, wat moet je doen? Que nós temos romanos? Wat moeten wij doen, broeders en zusters? Quita e pedra. Haal de steen weg. Dus normalmente denk ik condição deplorável, Dus, miserável. dus vaak in onze wanhopige situatie, Nós não podemos glorificar Deus. kunnen we dus de Heer niet verheerlijken. Vamos com Revelação 3:16. Laten we naar Openbaring 3:16 gaan. E nós te mira aqui que Deus te visa de sua igreja atual. En we gaan dus zeggen wat de Heer zegt over zijn kerk nu in deze tijd. Ok, so ik ben ons te pensa, Lázaro, ik weet gewoon een cuenta. Dus vaak horen we over Lazarus, dacht nee, dat is maar een verhaal. Pero tem sua aplicação ave de minha vida. Maar het heeft ook een werkelijkheid in mijn leven vandaag. Ok, Revelação 3:16. Quem pode Dus ser? Hardop. Openbaring 3:16, wie kan het lezen? Assim alto, Mhm. para sombra bota low,
y ni caliente ni frío, lo me escupí por de mi boca. Ok. Agora me pergunta na Romana, tá? Ora ku las, ora ku Joseph pabekoi. Dus Onde nu is Lazaro tava data? Nu is mijn vraag aan broeders en zusters. Toen Jezus dit vroeg, waar was Lazarus op dat moment? Onde data? Waar was hij? Dinge tumba of pa foje tumba? In de graftombe of erbuiten? Onde Lazaro data? Waar was Lazarus? Dinge graf? In de graf? Ok. Dinge tumba? In de tombe? Ok, vale ser 38 de Juan Jesus. We gaan lezen bij vers 38 van Johannes 11. Importante, nós vai conectar e saquinan com o outro. Het is heel belangrijk. We gaan deze dingen dus aan elkaar verbinden. Ok, Jesus 38. Romana tinha? Dus 11:38. Receba-me 38, 39, 41. Kan iemand het lezen? 38, 39, 41. Bula 40. 40 overslaan. Agora Jesus, profundamente comovido a trove a llegar a tumba, agora sabe que estava com cueva e estava com pedra poni na sua entrada. 39, Jesus avisa, quita a pedra. Marta, Román Muet, Jesus com a múria, disse, Senhor, já é mestre, está olhe cá, mole mano cá. A sombra é tem 4 dias morto. 41, andonava aqui de pedra, e Jesus aí sacara o arriba e avisa, Tata, me está agradecido, como atender. Ok. Dus Lazaro tá onde trove? Dus waar is Lazarus? Dinge tumba. Hij is in de graftombe. Ok. Revelación 3:20. Dus openbaring 3:20. Onde iglesia tá e onde Jesus tá. Waar is de kerk en waar is Jezus? Vamos comigo, versículo 20. Que te Gaan we diz? mee naar vers 20 van openbaring. Ata, me está parada a porta e tapati. Se ende tende mi voz e abre porta, Ok. no me 30 cerca de e lo cena com e ehun. Ok, dus onde Jesus tá aqui nanan? Dus waar is Jezus op dat moment? Pa fora de porta, toch? Hij staat buiten, toch? E onde iglesia tá? En waar is de kerk? Pa ding. Die is binnen. Onde Lazaro tá? En waar is Lazarus? Pa ding. Binnen. Onde Jesus estava da hora bij lante Lazaro? Waar was Jezus toen hij Lazarus ging opwekken? Pafo. Buiten. Kijk, nós temos condição similar aqui não, de Dus we verdade? zien hier een gelijke conditie. A igreja morto dessa condição para dentro, Dus de kerk die dood is in zijn conditie daarbinnen. a porta será, De deur is gesloten. a pedra lorá, Dus de steen die daar staat. e Jesus para para fo tabate. En Jezus die buiten staat te kloppen. Lá ons so aqui de bisa En ginana. laten we gaan kijken naar wat hier staat. Nós temos rumar que isso é sesi mambasa. We hebben het gehoord hoe onze broeder Argenis vorige week heeft gelezen. E de contexto é maar bisa Argenis ba copia mi texto. En in dat kader zei ik tegen broeder Argenis, je hebt mijn tekst gekopieerd. Argenis digo me queda tranquilo, também espírito de guia. Maar mijn broeder zei, wees rustig, het is dezelfde geest die leidt. E digo ne amen. En ik zei tegen hem, amen. Wakeo. Let nu goed op. Mi miracle. Hopi tem assina tanto sushi montona delante de porta de coração. Ik zie dus dat heel veel mensen heel veel troep hebben voor hun hart. Kuna no por abre e porta de coração. En daardoor kunnen ze dus de deur van hun hart niet openen. Wako, Let nu goed op. algum tem dificuldade entre na mes e na romana paquita. Dus sommigen hebben dus moeite om deze troep weg te halen. Outro não tem kiko, temperamento na malo, Dus anderen hebben andere karaktereigenschappen. egoísmo, Zijn egoïstisch. kudishi. Afgunst. Paquita promeco não por abre porta. Dus er zijn allemaal dingen die ze weg moeten halen voordat ze de deur kunnen openen. Outro não deve saber, mi não tem kudishi, mi não tem nada de egoísmo. Pero, que não alora delante na porta de Dus coração. anderen zeggen, ik heb geen egoïsme, ik heb geen afgunst, ik heb geen jaloezie. Maar wat hebben zij dan voor hun deur Não geplaatst? alora é mundo buta delante de porta de coração. Ze hebben dus de wereld voor de deur van hun hart geplaatst. Não bloqueia entrada pessoas por dentro. Ze hebben de ingang geblokkeerd voor Jezus om naar binnen te komen. Tapi se hermano vai te visa ginang. En daarom zegt zuster Ellen White hier, Tur e sociedade meester worden kita. al deze troep moet worden verwijderd. Poni banda Zet het aan de kant. e ora e não por abrir porta. En op dat moment kunnen ze de deur openen. E duna bombinina e Salvador. En een harte welkom heten aan de verlosser. Wa Jesus quer alante Lázaro. Jezus wilde Lazarus op doen staan. Pero ela bisa na wa e pedra meester worden kita. Maar hij zei tegen hun, de steen moet worden verwijderd. Wa Jesus pora comendar angel que te piedra toch? Dus
Dus Jezus kon een opdracht geven aan een engel om die steen te Paso verwijderen. ora ko Jesus muri kinga kita piedra. Want toen Jezus was gestorven, wie heeft de steen Untung weggehaald? angela kita. Dat was toch een engel? Pero de caso que no. Paso Jesus ta kepa é ser humano. Maar in dit geval wilde Jezus dat de mens, Junto com ele. samen met hem, Por completar a obra. dus deze werk kon volbrengen. Salvação ta ami cubo of ami com Jesus. Dus de redding is, ik en Jezus. Abo com Jesus. Jij met Jezus. Jesus so. Het is niet alleen Jezus. Of abo so. Of alleen jij. Ta é combinação perfeita aqui também assim salvação possível. Het is dus deze perfecte combinatie die de redding werkelijkheid Wat maakt. Jesus morreu na cruz, toch? Kijk, Jezus is gestorven aan het kruis, toch? Ela derrama seu sangue. Hij heeft zijn bloed doen vloeien. Ela hace tudo lo qual é possível para ami e abo por salva. Hij heeft alles gedaan wat mogelijk is voor jou en mij om gered te worden. Pero ela dice de Isaías 1:18. Maar hij zei in Jesaja 1:18. Bem agora e laga-nos razonar junto. Kom en laten we nu samen eten. Que me wak, unta gewoon razonar e que tata je nan salbento amita de mi chopa gibou. Het is niet zo alleen maar het bespreken met de vader en dat ik hier in de problemen blijf zitten. No, junto com Jesus. We moeten het samen met Jezus doen. E salvação também completar. Dus dan wordt de redding werkelijkheid Mesmo volbracht. Nan Jesus. Het is ook hun en Jezus. Resurrecção também toma lugar. En dan vindt er dus opwekking, wederopstanding plaats. Wa igreja te quer denso condição cita é só que besi. Dus de kerk zal in dezelfde conditie blijven als we het op zichzelf willen doen. E te quer denso condição En het blijft dus ook in die conditie se te quer que Jesus te besi. als hij ook denkt dat hij het als Jezus alleen moet doen. Que menta junto com Jesus e qual que deve toma lugar. Dus dit moet samen met Jezus plaatsvinden. Oké, wako oki que deve zinan. Let nu goed op wat hier wordt gezegd. E deve sa oki precioso e promessa aqui tabata. Oh, hoe waardevol is deze belofte. Maneira ela guarda mostrar na mi den vision. Dus net zoals aan mij dat ik het gezien heb tijdens de visioen, Lo mi drenda cerca de ilo cena kune e e kumi. zal ik dus naar binnen gaan en zal ik dus samen met hem eten. Oké? E deve sa o e amor maravilhoso de Deus. Oh, wat een wonderbaarlijke liefde van Jezus. Después de turnos estado de laudicense, En dan is de conditie die we hebben vanuit Laodicea e picanan, en de zonde, e deve sa zegt hij, bin cerca mi e lo mi bin cerca bo. kom bij mij en ik zal bij jou komen. E lo mi salna turboso apostasia. En ik zal je al je afvalligheden van vergeven. E deve sa algum mi amira. Hetgene wat ik heb gezien, Lo volve generosamente back or na mensaje. zal dus weer in hoeveelheid weer komen. Pero otro nan, Maar de andere, lo no laga e mensaje aqui de iglesia de Laodicea, dus zullen dus de boodschap van de gemeente Laodicea, tem su obra den su vida nan. dus het heeft zijn werken in zijn leven. Nan lo queda mesmo gos. Ze zullen dus dat niet weghalen, waardoor ze hetzelfde blijven. Mes cos manen antava da prome. Net zoals ze voorheen waren. E que Deus te vai fazer. En wat gaat God dan doen? Lo e scupimi of ami abo iglesia for de su boca. Dan zal hij mij of de gemeente of jou uit zijn mond uitspugen. Pero Maar, e sungo zelosamente lo repeti, lo tinha favor de Deus. dus degene die tot bekering komt, Sim, lo tinha favor de Deus. die zal dan het voordeel krijgen van God. Você deve dizer, Jesus amor para um caminho de escape para nós. Want Jezus is gestorven zodat hij een reddingsplan kon hebben voor ons. Assina conosco por vence todo temperamento malo. Zodat we al die slechte gewoontes kunnen overwinnen. Cada pecado, Elke zonde, cada tentação, dus elke uitdaging. e cabe-nos por cinta na mesa com ele. En zodat we daarna met hem aan tafel kunnen zitten. Que vem wak. Deus que prepara-nos para a vida eterna. Dus God wil ons voorbereiden voor het eeuwig leven. Pero ora nós temos a sociedade diante da porta de nosso coração. Maar wanneer we dus troep hebben voor de deur van ons hart, Com e podrienta te pecena conosco. hoe kan hij naar binnen komen om met ons te eten? Agora se me perguntar a mim, quem que pessoa cena com ele? Als ik nu aan iemand vraag wie wil dat Jezus met je eet, Rende mesmo assim. dan zegt iedereen ja. De verdade? Pero a sociedade, ela guarda o que está. Maar die troep, heb je die verwijderd? Wak. E te disse que não. Kijk, het zegt hier, Tá privilégio para nós por ter fé e salvação. het is een voorrecht om redding te hebben en geloof. Wat het poder de Deus não a degradar. Dus de kracht van God is niet verminderd. Wat de mesmo Jesus com a ressurreição e vida te ave também. Het is dezelfde Jezus van de opstanding en leven. E te disse, seu poder me mira. Ik heb zijn kracht gezien.
Lota mescos. En die zal hetzelfde zijn. Gratuitamente de una manera antes. Dus gratis gegeven, zoals in het verleden. Wako. Maar let goed op nu. Ta e iglesia di Dios ku a perde nan fe papiri. Het is dus aan de gemeente die zijn geloof is kwijtgeraakt om het te Nan vragen. energia palucha. Dus hun energie, hun kracht om door te gaan. Manera Jacob palucha. Net zoals Jacob heeft Ele gestreden. bisa lominola gabo bai Jacob bisa. En net zoals Jacob zei, ik zal je niet loslaten Sibo no benishonam. als je me niet zegent. E fe perseverante ta muriendo da bai. Dus deze volhardende geloof sterft af. E lo meste guardo revivade nos corazonan. En Die dit- pueblo de Dios. En dit moet dus opgewekt worden in ons hart door de kracht van God. No se mire esse Romana. Zien we het wel, broeders en zusters? No se mire di con iglesia times tem un revivamento. Zien we dus waarom de kerk dus een opwekking nodig heeft? Para nós temos a realidade, mas nós estamos mortos. We moeten de werkelijkheid uitspreken zoals het is. We zijn dood. Wak, ora nós realizamos condição. Wanneer we dus onze conditie erkennen, Então Jesus faz algo para nós. en dan kan Jezus iets voor ons doen. Mas estando com nossa pretender, Terwijl we nog blijven volhouden, visando com nossa Bíblia na igreja de Sardis, we zeggen net zoals de gemeente van Sardis dat wij levend zijn. Jesus diz, você anda Bíblia, Dan zegt Jezus, jullie zeggen dat jullie levend zijn, pero você anda morto. maar jullie zijn dood. Wak, versículo 40 de Juan Jesus. Dus laten we gaan kijken naar Johannes 11 vers 40. Ok, wak, rapidamente, ele bisa. Laten we snel gaan kijken. Jesus disse, mi no avisavo si vo quere, lobo mira e gloria de Deus. Ik heb je toch gezegd, als je gelooft, zal je de heerlijkheid van God zien. Que men Deus por ressuscitar sua igreja, não é verdade? Dus God kan zijn kerk doen weder opwekken. Wak, rapidamente. Maar kijk nu snel. Wat agora é discípulo ding hof de Getsemane. Weten jullie nog de discipelen in het hof van Gethsemane? Quanto via Jesus bij bin hij aan een sonho? Hoe vaak ging Jezus weg en kwam terug terwijl ze aan het slapen Quanto waren? via? Hoe vaak? 3 via. 3 keer. Que men nem kika lá aan. Dus in wat voor toestand waren ze? Cabisha. Na sonho. Ze waren in Dutten aan het slapen. Wak de visa. Let goed op wat hier staat. Pabai para quieto quanto be sonho te vin delante de escritura. Heb je wel eens opgelet hoe vaak de slaap terugkomt in het woord? Ok, wak de visa. Let goed op wat het zegt. Den é temeroso, of den é ora temeroso de Cristo. Su prueba, su naturaleza humana estava te pedir simpatia de seus discípulos. Dus tijdens de zware uren van Jezus, vanuit het vlees, vroeg hij de sympathie van de discipelen. Wa ete tem mester den su naturaleza humana algo imuende para carga com ele. Dus in zijn menselijke natuur had hij de steun van de mensen nodig. En tudo isso que não é segundo via de dos via que ela vai ela lanta for de ribatera. En de tweede keer is dat hij weer wegging van de aarde. E a vai cerca su discípulo lá em Andrumi. En hij kwam dus bij zijn discipelen en hij kwam daar en ze waren aan het slapen. E de não estava um sonho profundo ainda. Het was nog geen diepe slaap. Não estava de transi sonho. Ze waren dus in een soort trance van de slaap. Não estava de sentido liviano de Cristo, sua angústia e sofrimento. Ze hadden dus een licht besef van de angst van Jezus. Também com a igreja awe. Dus net zoals de kerk van vandaag. Bom de cai na Israel, não sei que tu vai rusten, tu kot oké. Dus- Mas aí nem cai se ganos. Dus de bom is in Israël gevallen. We zijn nog steeds rustig en kalm, want het is niet hier gevallen. Guerra na Ucrânia, aí nós está rustig, den confusão, mas e guerra não está se ganos. Dus de oorlog in Oekraïne, ja, dat is nog steeds gewoon daar en niet hier. Dus wij zitten nog steeds in onze comfortzone. Tanto que não está se caminho, me tenho preocupar. Dus zolang het niet hier bij mij is, hoef ik me geen zorgen te maken. Pero tem dicho da visa. Maar er is een gezegde die zegt, Mientras a casa de minha vizinha está na candela. dus terwijl het huis van mijn buren Que in me brand traz de staat, mim? Começa no web, so de com, e candela tá pega de mim também. dan moet ik dus alvast beginnen mijn eigen huis nat te maken. Want het vuur van de Oké. buren zal mij ook verbranden. Dus door com anda na sonho, Dus omdat ze aan het slapen zijn, na não apaga tino ribe angústia de Cristo. hebben ze dus niet gelet op de angst van Jezus. Então você quer De bezorgdheid van Jezus. Você quer de Jesus? En weet je wat heerlijk is van Jezus? Jesus tem paciência imenso que ser humano. Dus Jezus heeft een enorme geduld met ons mensen. Jesus é bem baigribanan. En Jezus ging zich overbuigen over hun. Ela acercaram com sentimento de mescla com amor e piedade. Hij benaderde hun met bezorgdheid en liefde. Pero o que sabe? Maar let nu goed op. Den e discípulos Dus in de discipelen que estava da dormir, die aan het slapen waren, que Cristo mira, wat zag Christus? ela mira representação, irmão, aí de visa. Dus zus Ellen White zegt, hij zag dus een vertegenwoordiging De igreja que está van een kerk dormir.
die aan het slapen is. Mientras que nang meester está vigilando, Terwijl ze dus waakzaam behoren te zijn. nada na sonho. Maar ze zijn aan het slapen. Você mira quanto coisa Deus está mostrando não sabe mente. Zien we dus hoeveel dingen God ons vandaag laat zien? Tudo coisa Deus está mostrando, o tempo está chegando, o tempo está chegando. Pero minha igreja ainda está dormindo. Dus alles wat God laat zien wijst erop dat de tijd nadert, maar zijn gemeente is nog steeds aan het slapen. Correto. Ok? Dus a igreja está dormindo. Me sabe, den e discípula aqui, maneira se que vou, mas que um tique mais grande, para o policia na letra grande. Ik heb het wat groter gemaakt, zodat ik het in grote letters kan lezen. Ja, vou mira estado de igreja de Deus. Zodat je er kan kijken wat de conditie is van de gemeente van God. Você wakker irmão vai te bisa. Dus let goed op wat zuster Ellen White zegt. E te bisa essa aqui seguro misa. Dus dit weet ik zeker. Que nós igreja não está morrendo. Dat onze kerken aan het sterven zijn. Por falta de ensinança de tópico de justificação para meio de fé em Cristo. Door gebrek aan kennis over de onderwerp rechtvaardiging door Christus. E outra verdade não que cai hoje. En andere waarheden die ook daaronder vallen. Ok. Dus a igreja de condição Dus de gemeente morrendo. in een stervende conditie. Irmão, Wax, tem mensagem clave para a igreja de Deus, tem mensagem de justificação meio fé. Als er dus één boodschap is die heel duidelijk is en goed voor de gemeente, is dat dus de rechtvaardiging door geloof. E não é começar. En daar begint het. Die mensagem é para diante. Vanaf die boodschap en naar voren worden dus alle andere boodschappen ook verbonden. Ok, agora. Het tempo acaba. Nou, de tijd is aangebroken. Van door die 2 horas de debate. Het is bijna 2 uur. Jesus, ei. Wat compreender, mannen. Wat dank je Deus, den cielo não vai ter eternidade. Nou, godzijdank hebben we in de hemel alle eeuwigheid. We hoeven niet meer naar de tijd te kijken, we hoeven niet te stoppen. Ik hoef dat niet eens te vragen. Dus laten we nu gaan eindigen bij Ezekiel. Ezekiel quanto 37. Dus Ezekiel 37. Oké, comigo rende. Ga iedereen met me mee. Dus hoe is de tijd zo snel vooruit gegaan, voorbij gegaan? Heel erg snel met de tijd. Oké, 37. 37. Ik begrijp dit echt niet. Ik denk dat de tijd dit expres doet. Is je niet opgevallen? Altijd als ik moet preken gaat de tijd snel. Echt, oké, 37. Hoofdstuk 37. Ik ga het citeren en ik zal een stuk overslaan zodat we gewoon kunnen beëindigen. Zodat we tot het einde kunnen komen. Wat liet God zien aan de profeet Ezekiel? Rapidamente, e man di Senhor estava arriba mi, ele ba mi pa fo den spiritu di Senhor. E a poneme die dinge vaie e vaie que estava ta yendi wesu. A televisa ela se me passa rondi mei di nang e ata tava ti macho hopi mes a bona suela dinge vaie e mira nan tava ta tour seco. Ze waren allemaal verdord. Ela puntrami, judi hende e wesu nang aki por viva. Que met outra palavra, wesu significa eu morto, toch? Met andere woorden, dus de botten betekenen dan dood, toch? Zodat in wesu não tem esperança para ser humano. Als er dus botten zijn, dan is er dus geen hoop voor de mens. Pero a pergunta tá, é por viva Ezequiel? Maar de vraag was, kan die dan leven, Ezekiel? Você quer me posso sei? Denk je dat ik dat kan doen? Ele disse solamente profetizar. Hij zegt alleen profeteer. Over, versículo 4, over die wesu nang aki bisanang, o wesu seco tiende a palavra di Senhor. Também de outra palavra, se a igreja de maneira wesu seco ave. Dus met andere woorden, wanneer de gemeente nu zo verdord is als beenderen, Coisa Deus te visa nos. Dan zegt God één ding tegen ons. Profetizar a trove. Ga nog een keer profeteren. Mostra nan condition. Laat hun conditie zien. En vertel hun dat ik hun vanuit die status kan, die conditie kan opwekken. Oké, laat me zoom rapidamente. Teljes 4 para nós por. Oké. Ik ga nu van vers 11 tot 14 zodat we verder kunnen gaan. Judi hende e wesu nang akita hinter kinanta. Hinter e kas di
Israel, vamos a saber de pueblo de Dios. Dus hij heeft het over het volk van God. Mira nanda bisa, nos hueso nan aseca y nos esperanza a perecer. Nos está completamente destruir. Pensei, profetizai bisa nan assim o Senhor Deus te visa, mira, lo mi abri vosso grafnan y así vosso sali for di vosso grafnan. Bawa que o, mi pueblo, y lo mi iba vosso na etera de Israel, e ora e vosso lo saco amita Senhor, e ora e lo mi abri vosso kiko grafnan y hace vosso sali for di vosso grafnan mi pueblo. Y lo mi pone mi espíritu de vosso, y vosso lo hanya vida, y lo mi establece vosso na vosso terra, e ora e vosso lo saco amita Senhor, ami Senhor a papia y hace saki, Senhor te declara. Amen. Ok. Next time ik weer otro cita. De volgende keer zal ik verder gaan met de volgende citaten. Het punto está mi romano. Het punt is, mijn broeders en zusters. Jesús avisa Marta. Dus Jezus zei tegen Martha. Ma bin palanta Lazaro foi Ik ben gekomen om Lazarus op te doen staan vanuit de slaap. Marta contestou, Senhor, mi sa curibe ultimo dia lo elanta. Martha zei, ik weet het dat hij op de laatste dag zal opstaan. Jesus die wa bono a comprendemi mi kersa Marta. En toen zei Jezus tegen Martha, je hebt me niet goed begrepen. Verdad, ribe ultimo dia lo elanta. Op de laatste dag zullen de mensen zeker opstaan. Pero bono te comprende que ta amigo da resurrección y vida ta parabo dilante. Maar je begrijpt dus niet dat ik die de opstand, wederopstanding en het leven voor je staat. Aqui mi nota bij guarda tena ultimo. Dus ik ga niet wachten tot aan het einde. Ta awaki mi que resucita Lazaro. Ik wil Lazarus nu uit de dood doen opstaan. Miromang nota ora que marca de bestia sali. Het is dus niet wanneer het teken van de beest komt. Iglesia te belante voi sonho. Dat de kerk dan op zal staan van de slaap. E cosco Dios que hasita awe. Hetgene wat God wil doen is vandaag. Ta Jesus ta para awe. Jezus staat hier vandaag. Su presencia me ovisa. Zijn aanwezigheid, beter gezegd. Invitation na ami e abota boke pamilantabo foi sonho awe. En de uitnodiging naar jou en naar mij is: wil je dat ik je vandaag doe opstaan? Mayambo no sa. Want van morgen weet je niet. Ora que bom cai mayambo polante we sonho wat morto kaba. Wanneer die bom morgen neervalt, dan kan je toch niks meer doen, dan ben je al dood. Awe, Senhor, de visa mita resurrección y vida. Dus vandaag zegt de Heer, ik ben de opstanding en het leven. Es sungo quiere de mí. Degene die in mij gelooft, lo viva más que cue muri. Zal leven ondanks dat ze doodgaan. En Jezus vroeg toen aan Martha, geloof je dit? Geloven wij dit? Geloven wij dat Jezus dat vandaag kan doen? En daarom vandaag, als wij vandaag dorst hebben naar Jezus, dan denk ik praise te preparado, nos bij canta. Terwijl het praise-team zich voorbereidt, dan gaan we een lied zingen. Nee, praise-team komt zich stellen op. Wanneer het praise-team zich begint op te stellen. We somba ave Dios que así algo de generación aquí. Want God wil vandaag iets doen voor deze generatie. Nos te bij canta ave, nos te quiere que Dios por lanta nos for di morto. We gaan zingen, want we geloven dat God ons kan doen opstaan vanuit de slaap. Un cosa te pidiu, sí. Eén ding vraagt hij van jou. ¿Qué te pidiu? Wat vraagt hij van jou? Quita piedra. Haal de steen weg. Je pregunta a ver, quanta piedra que tem lora dilante porte de nos coração. En de vraag is nu vandaag, welke steen heb je dus voor je de deur van je hart gerold? We zeggen, we nós também canta cantica 572. Deputario was scream kava Iroman Shareska. Dus vandaag gaan we het lied zingen 572. So we nos que duna e miliona e maestro. Want we willen het allerbeste geven aan onze meester. Ja, et batiendo kava. Hij is al de strijd aan het voeren. Ta amitingo habri pedrenda. Hij is al aan het kloppen. Ik hoef alleen maar open te maken zodat hij naar binnen kan komen. Dus daarom wil ik iedereen uitnodigen terwijl we gaan zingen. Zodat we kunnen opstaan en samen dit lied kunnen zingen.
na el maestro. Zodat we het allerbeste aan de meester kunnen geven. Ta e merece entero ons corazón. Hij verdient ons gehele hart. Te merece turcos. Hij verdient alles. Ela murió para nos. Hij is voor ons Ele entregar gestorven. su vida. Hij heeft zijn leven Esta gegeven. parane porta di nos corazón Hij ni staat bij de tabati. deur van onze hart te kloppen. Você we pergunta ta. En daarom is vandaag de vraag: Porque duna e millo na e maestro. wil je het allerbeste aan de meester geven? Prestim. Preesteam. Ons comienza canta. Laten we beginnen met zingen. E tu rende join cante cantica. En iedereen zingt ook mee. Oké, dan zullen we het piano dan ding. We wachten eventjes op de pianist. Zie? Nee, ik ga het zo gaan. Oké, dan tengo nos sta guardando. Terwijl we aan het wachten zijn, ave meinta merdia. is de vraag op deze middag: Quando di nos te desea uma oração especial, você timbe opibia é fácil para bisa quite pedra. hoeveel van ons willen een speciaal gebed? Want soms is het heel makkelijk om te zeggen: haal de steen maar weg. Pero timbe é duro para lore quite, você tem opi ainang. Maar soms is het heel erg zwaar, moeilijk om het weg te halen, omdat het al jaren ligt. Het zit vast. E tinha para bisa, Senhor, ajuda-me lore pedra. En soms zeggen dan: Jezus, help me om deze steen weg te rollen. É pisar. Het is zwaar. Mi sono por. Ik kan het niet alleen. Quando di nos ave, nos beresa tan tem prestinda ta prepara. Hoeveel van ons denken zo? We gaan bidden. Romang ave que bisa resa para mim. Is er iemand vandaag die zegt: bid voor mij? Ik steek ook mijn hand om in de lucht, want ik heb Jezus ook nodig. Lore piedra para mim. Alsjeblieft, help me om die steen weg te rollen. Oké, dan se beresa. Laten we bidden. Dada de amor. Onze liefdevolle Vader. Ave merdia, Senhor. Op deze middag, Heer. Tu lo qual que eu apresentado, Tata. Al hetgeen wat vandaag is gepresenteerd, Heer. Para nós compreender nossa condição. Zodat wij onze conditie kunnen begrijpen. Nossa mira, Senhor, que nós pretender de ta vivo. Heer, we hebben gezien dus dat wij volhouden dat we levend zijn. Pero nós realizar ave que nós morto. Maar we beseffen vandaag dat we dood zijn. Pero Senhor, é condição para ave não te importa. Maar Heer, de conditie van ons is voor u niet van belang. Lo que te importa, lo que nós ta hasi, kubo llamada. Hetgene wat voor u belangrijk is, wat wij met uw oproep doen. So ja condição de sinicava. Dus onze conditie is al zo. E ave bote llama nos pa quite piedra. En vandaag roept u ons op om de steen weg te halen. Pero Senhor, nós tem problema chiqui. Maar we hebben een klein probleem. E piedra te muito pisado. De steen is veel te zwaar. E nós quepa bo ajuda nos também pa lore piedra quite. We willen u ook vragen om ons te helpen om deze steen weg te rollen. Senhor, ba mira tu mang nan tu coração nan qua desse ja sei. O Heer, u hebt al de handen gezien, de harten die dit wensen. Tur qua desse ja pa Senhor bo ajuda nos quite piedra. Allemaal die daarna verlangen voor uw hulp en hun te helpen bij het weghalen van de steen. Senhor, ajuda nos quite piedra. O Heer, help ons om deze steen weg te halen. Passina e abo podrienta passena conosco. Zodat u naar binnen kunt komen om met ons te eten. E nos cubo. En wij met u. Senhor, prepara-nos para a vida eterna. Heere, bereid ons voor het eeuwig leven. Lanta-nos voor die sonho. Doe ons opstaan uit de dood, uit de E slaap. com a igreja aqui, e tua igreja na representar. En deze kerk en alle andere gemeentes, Heer. Com a bem aqui ave merdia. Die hier vandaag aanwezig zijn, Heer. Ajuda-nos lanto, Tata. Help ons allemaal opstaan. Para sua salvação de mais cerca. Van u is de redding nog dichterbij. Com o tempo que nós queremos. Dan de tijd dat we hadden gedacht. Dan nos pedimento em nome de Cristo Dit Jesus. vragen wij in de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. Amen. Laten we canten. Amen. Done melhor Laten we bidden. na e maestro. Cantica 557. 72. Het lied 572. Correcto. Dona é meu ordem, maestro. Ok. Nós alça nos boas nang junto. E para nos canta junto com o preestim. We gaan onze stemmen verheffen, zodat we luid kunnen zingen samen met de preesteam. Dune milione maestro, dune bomes juventud, dune ba alma y bo forza y batalla pa verdad. Cristo aduno ejemplo
kuboti, dune miglione maestro, dune bomes voluntad, ku arma ng pabo bringa sempre pa verdad. Dune miglione maestro, dune bomes corazón, dune promebo servici, consagra tu lo demás. Duna inabolota duna, Dios umesmu aduna. Ansioso eta pasivo, dune mio kuboti, dune miglione maestro, dune bomes voluntad, ku arma ng pabo bringa sempre pa verdad. Dune miglione maestro, nada por paga su amor. Gloria ng él abandona, él la entrega para nosotros. Fortifica, salvanos, dune entera alabanza, dune meo kuboti, dune miglior kuboti, dune miglione maestro, dune bomes voluntad, ku arma ng pabo bringa sempre pa verdad. Amen. Amen. Como eindliedje, Dus komen we laatste cantica. nos ding ave cantica 182. Hebben we het lied? Of, ahora nos llega Shelu, sí, 633? Hebben we het lied 633. Ok. Estuve de canta. Gaan we nog een keer zingen? 633. 633. Nos estoy hablando de pianista. Oké. We wachten even op de pianist. Canta de amor de Cristo, de su gracia y bondad, nos lo en lugar del cielo, gloria para eternidad. Ora nos dan a cielo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Aquí nos da peregrino, nubias juntas trovanos, ma del cielo tú lo cambia, no te sombra cerca a Dios. Ora nos dan al cielo, paz y gozo eterno nos lo di, nos
Fiel de Cristo nos lo sigue, nos lo sirve con amor. Ora nos lo mira Cristo, recompensati seguro. Ora nos sta nascendo, passi gozo eterno nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Pa' delante de lucha para firme paz, Señor, den esta tradición, nos lo viva con nos rey. Ora nos tan cielo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Amén. Amém. Passa um feliz dia, Verda. Broeder, bendición. Hallo meisje. Bendición, sorry. Bendición. Sí, stop no. Bendición. Hey, alles goed? Brother, bendición. Sí, tare naman. Stop no. Doei. Ga je toch dat handje geven? Cora is